zet mijn krabbel en daarbij veel liefs van jou, Roxy. Ik glinst ontrood op mijn navel bloot. Pas op, Max, wat dom ben ik niet vies. Hier ring, daar ring, waarom blaas is voor zo'n ding? Maar alles wel van Tiffany's. Oh, ik ben een ster. En het publiek is gek op de. En ik op het publiek. En het publiek houdt van mij omdat ik van hen hou. En ik hou van het publiek omdat ze van mij houden. En dat allemaal omdat we als kind te weinig liefde kregen. En zo is dat. En dat is showbiz. Oh yeah. Oh yeah. Met de sleur van die monteur. Want straks ben ik zingend. Roxy. Yeah. Oh. Mooie star. Die niet regenwagen ster zijn, maar. Aha. Mijn naam breidt wel mooi boven haar. Sexy Roxy Hart. Dat binnen mij, jongens. Roxy schokt Chicago. Gekkenhuis bij Roxy Veiling. Roxy's nachtbon weg voor $200. Mama, je weet dat ik niet jaloers ben, maar elke keer als ik die trut op de voorpagina zie, dan word ik gek. Schat, ik heb slecht nieuws. Hoezo slecht nieuws? Je tournee, afgelast. Afgelast? Je had al een hele tijd de krant niet meer. Ik bel de hele dag met de jongens van het impresariaat. Geen interesse meer, oud nieuws. Ze kan niks, we hoeven er niet. Mama vindt dat zo erg om dat te horen van iemand van wie ze zoveel houdt. Dat zal wel. Je leest alleen nog maar over die meid van Hart. Mama, ik heb een idee. Als wij die Hart nou eens in die zusjesact proberen te lullen. Dames en heren, hier komt juffrouw Velma Kelly met een nummertje wanhoop.